Ja, nee, rekord. Je moet eigenlijk hierding van vooraf afnemen. Yes. Genade. Hij is nou hoog hoor. Alleen je lijkt pas op gauw. Kom. Nee nou, ik ben niet zo nou bij niet. Jij ook zo? Ja, ons is ook zo niet licht. Je voelt het niet, zo erg niet. Dit is nou lekker een. Je hebt gezien hoe hoog tellen ook maar is. Yes.